Friese wouden gaan we nu naar de Grijthoeken. Het iemand mij vraagt, wat is nou typisch Fries landschap, dan denk ik altijd aan deze streek. We zien prachtige vierzichten, hier en daar onder Brutsen, toch een liedste warpje. En daar steekt dan weer een tjerkentoerbop uit. En ik kan mij vertellen, als het heel helder waar is, dan kun je vanaf dit punt wel 20 tjerkentoren tellen. Vroeger stond een grutpadje onder water, want het is ook het gebied van de oude Middelzee. Een zee die trof de tijd helemaal voldoen is. De Middelzee lag tussen Bolsward en Sneek en liep vanuit daar naar het noorden, naar wat nu het Beeld is. Rond 1100 begint de Middelzee dicht te slippen en 200 jaar later is hij helemaal dicht. Desondanks staan grote nieuwe stukken land in de winter onder water. De bewoners hebben toen de Middelzeedijken aangelegd. De bekendste is de Slachterdijk, die van Raad naar Seksbierum loopt. Bewoners polderen vervolgens het gebied in. De Zwette vormt daarbij de grens. Tot die tijd wordt de Zwette gebruikt als afwateringskanaal van het gebied. Maar het kanaal ontwikkelt zich steeds meer als handelsroute tussen Leeuwarden en Sneek. En in de Grijthoeken maken bewoners zo'n 500 terpen. Het landschap wordt gemarkeerd door de terpen, verhoogde vluchtplaatsen tegen opkomend water. Rond 1900 worden veel terpen afgegraven en wordt de vruchtbare grond verkocht aan de landheren in de arme zandgebieden. De Slachterdijk beschermen de meeste jartiers in het opkomend water van de Middelzee. Maar we kennen hem nou vooral van de Slachtermarathon. En ik kan de laatste keer mij rond en ik kan je vertellen, doe heb ik net volle van om jou en mij gekregen. Want het lucht die onderwijst bij mij wel 10 keer uit. Het is mij bijgelijks helemaal net opvallen waarom het de dik op grondplakken zo griezelig kronkelt en op orenplakken weer rucht en slucht is. Het antwoord erop is te vinden bij Daan de Hoop, want hij weet een hele soort over de Slachterdijk te vertellen. Hoe kan het nou dat de Slachterdijk op grondplakken heel bot kronkelt en op grondplakken heel rucht en slucht is? Dat is komen, dat is voorouders hem online het op zandkappen. Die wie een oerblind na de verspieling dat het alle voortspeeld werd. Die kant heen we de Middelzee, die kant heen wonen de mensen graag bewenning blijven, want we hebben daar de terpen al gelezen en die wonen toch veilig ze staren gewoon, veilig van die Middelzeeweien. En zodoende hebben ze die Slachterdijk online. Oh, dus zijn al die zandkappen in het landschap. In het landschap. En van zandkap naar zandkap hebben ze dat online. hebben ze de dik online. Ja. Oké. En op grondplakken krijg je dat een kronkelend idee. Ja. En op grondplakken biedt een heel ruchtsteek van hier naar de andere zandkap. Krekboetenbozem had dus een terugbraak van de Slachterdijk geweest. Ja. Wanneer wie je dat? Dat maakt omstreeks 1300 West hebben. In die tijd? Ja. En dan zien wij ons rechter gewoon. Zien we daar, die heeft een veld en dat wie het Zwettegebied. Oké. En de Middelzee? En de Middelzee. Ja. En die maakt hier terug in gespeeld worden. Ja. En daar hebben we dit landschap is daar terug ontstaan. En dat kan je heel duidelijk zien. Ja. Daar is geen, ja, daar staan hier en daar nog eens een plaats, maar dwarpjes en sabinden, die ben alle hier voortspeeld en dat jouwt ook een naam aan die plaats die we daar in de 40 jaar het zongen. En dat jouwt aan dat het klei praktisch alle keer verspield is, voortspeeld bent. Maar dat wie een kolkende zee? Dat weer een kolkende zee. Dat moet het Zuidwest hebben. Dat moet een hele kolkende zee zijn, dit alles hier verdreun heeft. En dat de meest gevlechten binnen naar Wilwert, Britswert, want die plakken ben bestaan. Al die terpjes in de omkrieten, daar zijn naar vlucht. Daar ben hele vlechten. En de meesten zijn hier even waaivest. Met het dichtslippen van de Middelzee ontstaat er nieuw land. Eerst nog nat en zompig, maar zodra de bewoners de kans zien om dijken aan te leggen, kan het land worden ingepolderd. Dat nieuwe land moet wel ergens op af kunnen wateren. En dat wordt de Zwette, die van Leeuwarden naar Sneek loopt. Marten de Boer is sociaal geograaf. Hij heeft zich verdiept in de ontstaansgeschiedenis van de Zwette en de inpoldering van het land daaromheen. Met een kaart uit de 13e eeuw neemt hij ons mee de Zwette op. De Zwette is zelf online als een systeem van slitsjes om de aanwatering mogelijk te maken naar Dokkum. En tegelijkertijd de Nederland beter in cultuur te brengen. Nou, dat is dus een enorm werk. Dus dat komt alleen maar mij akkoord van. Dus het hele dorp werken daarom mee. En dan verzinnen de meesten kijken hun help mij?
Nee, het wie meer de vergoring wie dus het Nijland. Dat mochten de broeken. De zwette is eerst gewoon een sletje geweest. Als zwette, de eerste zwette, wie misschien maar een paar meter breed. En pas in de 17e eeuw en in de 18e eeuw is er een trekpaard bij Lanslijn. En in de 18e eeuw is er echt heel erg meer verbreden en werd van een eigen trekker wij pensioen. Om dus toen wel voldaan te kunnen om het scheepvaartverkeer van toen. Hij is vooral online als afwetering van dit gebied. Aanwetteren, ja. Ja.